Met die kreefseisoen tans in volle swang, het die burger by die Strandwepertjie buitelug restaurant op Langebaan gaan inloer om te sien hoe hulle kreef voorberei. Die kok, Jan Blou, het ons gewys hoe hy eers die kreef in 'n pot stoom en daarna oor die kole braai. Ek op die seewater heb ik kreef gekook. Maar gezegd, ik heb eens die seewater gebruikt om kreef te koken. Heel lekker. Ik al 15 jaar niet zo al, want we schrijven zelfs stom niet bij. Ik heb daar in deze prijs een kreef gemaakt, hier zo, aan die lange baan. Stoom en seewater. Dan gaan ik op die vier zetten, dan heb ik knoffelsaus. Daar kom ik op die vier zetten en daar heb ik knoffelsaus, garlic saus was meer. Het is maatkreef, woestenis is René's archief. Dit is een vaarwater. De hele kreef wordt gevangen, dan wordt hij voor een week in een zoutwatertank gelost. Hij krijgt niet kost nie, en dan wordt hij geprocesseerd. Dus die borststuk is wit, daar is niet kost in die borststuk. So, as jy na 'n restaurant kom en die kreef word oopgesny en sy borststuk is wit, dan is dit 'n kommersiële kreef. Moet my eerder maak dan? Wacht tot dan die kreef. Nee, ik kan niet. Ja, dan man gaan gauw veel wijzen snel die kreef deel. Om het in die helft te krijgen, zodat je elke persoon een halve kan krijgen. Wat ik zei moest. Ook vast. Wel, tienetje. Okay. Wat tellen? Ik ga nou zeer recht voor die tafel. Hier, al die dingen is die margie dat. Toch hier is. Die kreef is waarna die mensen die meeste uitsien. En dat is nu aan het einde van die dag. Ze gauw die knoffelsaus op die kreef. En dan kan uitkrijgen. Joy. Dank je. Yes, I know. Okay. Direct, you want a piece? You was fighting to survive. You was a